We gaan even naar Harry. Ik ga even naar Harry toe, Tom. Hij zit er ook tussen, het werken, helemaal nodig. We hebben niet alleen. Nou, ik heb via een vak meer gekregen en dat doe ik dus met vakken. Dus elke veulen wat ik trek, dat trek ik op tot Jeurling en dan gaat dat naar Berlijn, naar de verkoping. En daar heb ik er nou 3 van gefokt. En de eerste doet hij meer, die loopt nou in Duitsland. Die heeft tegen de top van 4-jarigen van Duitsland de vorige week de Breeders' gewonnen. Zo. €25.000 de eerste prijs. En dat was een hele opstijger. Dat was geweldig. Alsjeblieft. Ja, En dat is de eerste die ze nu eigenlijk zo dat is de eerste die in de baan is, ja. En die anderen die moeten nog komen, dus die zijn nog een beetje te jong. En dat gaat fantastisch, moet ik zeggen, ja. Dat is een beetje onbekendheid, de dravelsport. Toen ik de boel heb, toen moest het veulen rennen, of niet? Ja, toen stonden we in de kantine en toen moest ik even live via de telefoon even kijken wat ik ging maken. En toen wonnen en toen kwam ik terug en toen moest ik even een paar rondjes geven. Dat dacht ik nog. Dus de mannen zijn nou blij met de peerdensport natuurlijk. Maar wie bent hier, zet er een peertje voor. Ja. Ik ging een filmpje bekijken, maar dat wist ik niet. Vraagt hij. Zeg maar, ik huur hier net wel, heb je elkaar beïnvloed zo dat ik hoor, hij zien Feyenoord men aan de gang? Nee, ik ga niet. Nee, oh, De beste moet winnen, de rest mag je niet. een beste mag winnen, ja. Ik heb geen favoriete club. Toch? Ja, voor te kijken is dat het zonste natuurlijk. Maar als dat het beste is, dat weet ik niet. Nee. Maar voor te kijken is dat wel het zonste, link mij. Ja, dus, maar daar ben je toch geen fan van dan? Ik ben fan van Ajax, jawel. Ik kom in de woorden hier te vuur zien net. Van Louis van Gaal. En van Louis, ja. Ja. En wat kreeg ik dan reactie hier als ze zei Louis van Gaal? Val wel met, want dan laat ik over me heen gaan. Oh. Nou, we hebben het hier een trainer, oud trainer zitten hoor. Wat is voor ochtend een beste trainer die hier rondloopt? Of een Nederlander bedoel ik dan met Ja, name? ben je de beste trainer. Toch voor Gaal. Ja, absoluut. Absoluut. Ik vind van nee. Alleen moet Wacht even, dan ga ik even naar de trainer toe. Hè. De oud trainer. Ik huur ook hier zachtjes zeggen, nou dat vind ik toch Ik vind die man die heeft geen manieren. Die meent dat niemand verstand heeft van voetbal alleen. Dat is misschien wel. En wat hij uitdoktert, nou, dat systeem, dat is niet meer. En met allemaal balbezit. Je moet maar eens kijken, wieveel ploegen die het meeste balbezit hebben, die verleren meestal de wedstrijden. En dan moet je maar eens nog kijken. En ik vind een goede trainer in Nederland, Verbeek, bij Bochum, die heeft een beetje flair en zoiets. Ja, maar dat is wel een goede in Nederland, dat vind ik een Het goeie. was wel echt in Duitsland. Ja. Maar dat is toch ook misdragen, of niet? Ja, goed, maar maar die is best wel een beetje boers, vind ik een beetje. Hij is heel eerlijk al. Ja, dat vind ik een goeie. Maar Van Gaal die meent dat het heet wet en de rest niemand. En dat vind ik, hoewel het met het Nederlands zelf wel knap gedaan is, dat moet ik wel toegeven. Daar maak ik echt er een team van. Die heeft er eigenlijk een goede keer op. En die mensen hebben mij getraind. En dat blijkt ook wel uit het successen wat er gaat heeft. Want hij is overal kampioen geworden, overal hoe hij getraind heeft. En dan is er nog wel wat jeugd hè? Als ze voor 300 miljoen kan kopen. 200 miljoen kan kopen, hè? En ja, ik heb ze gezien tegen PSV, zo'n ploeg. Die met zoveel geld koopt en die verleren van de gloeilampen. Ja, dan zou dat er niet goed doen, vind ik. Maar ja goed, dat is mijn mening. Het is begonnen bij Ajax. Van gans Ajax, toen die jeugdspelers, daar heeft de grote jongens van gemaakt. Die zijn allemaal miljonair geworden. En door het is in de naam eigenlijk gevestigd. Daar is zijn naam begonnen. Bij Ajax. Niet met gevestigde spelers. Dat heeft zich 100 keer bewezen, dat heeft zich bij Bayern München bewezen, heeft zich overal bewezen. Hij gaat alleen omgaan met jongens van rond de 20, 22 die allemaal naar hem luisteren. Maar die verdettes bij Bayern, daar hebben ze kapot opgelopen. Ja, en daar kan hij schijnbaar niet met hem gaan. Ja, zo hoor. En verder ken ik Van Gaal niet, dus kan er weinig van Het leuke van het voetballen, dat is bijna weg. Het is alleen maar geld. Er zijn nog 5 ploegen of 6 ploegen en de rest niet. En weer meisje geld in. Ja, die winnen wordt. Dat is gewoon doen. Het kan wel een jaar tegen zitten, maar het komt toch altijd bovendrijven, denk ik. Ja. Er was voor jaren truc was het dat er maar 2 boerenlanders in een team mochten spelen. Nou, ik vind dat de regels helemaal nou weer terugkomen dat er gewoon maar 3 boerenlanders
in een elftal mogen voetballen. Want, Maar toch een klein beetje eerlijk al de ja, dat concurrentie. vind ik wel, ja. Maar of het ooit nog een keer terugkomt, dat verwacht ik niet. Want het is alleen commercie. Ja, Tom, en, Dit dat programma ook even pauze. ja, even pauze inderdaad, ja. De koffie wordt weer ingeschud en Wel plastic bekers, dat moeten we toch nog horen. Ik heb het al. ja, er is er een de heer, dan moet je, ja, daar is er toch een beetje verschil tussen nog. Ik zie dat toch, kijk, de heer die heeft toch een eigen theepuitje, kijk Tom, kijk hoor. Bij koffie is dit de soep hier, de is gewoon domme soep.